Hoe ziet jouw moederdag eruit? Ja, nou ja, ik ga sowieso mijn eigen moeder, die ga ik natuurlijk verwennen. Want daar heb ik eigenlijk wel best wel alles aan te danken. En ja, Tess is natuurlijk moeder van onze 5 kindjes. Dus die moet ook verwend gaan worden. Ik ben bang dat ik gewoon een hele drukke moederdag ga krijgen. Ja, ik kan me nog herinneren van de DVD Uit en Thuis dat je daar ook een liedje voor je moeder op had gedaan in de bank in de sneeuw. Niemand die is zo mooi als jij. Ja, dat was mooi. Een mooi liedje. Ja, ja. Misschien ooit weer eens een keer een liedje, maar dan voor Tess? Heb ik ook al gedaan. Ja, voor ons huwelijk gedaan. Maar dat komt er zeker aan, want zij is een ontzettende goede inspiratiebron voor me. Nee, ik hou van haar. Het is nu helemaal, het klinkt een beetje cliché dit, maar alles komt op haar nek hè, thuis. We zijn natuurlijk, we hebben samen 5 kinderen en nou, ik weet niet wat mensen die dat hebben, die begrijpen wat ik hierbij zeg. Het is gewoon heel druk en Tess doet het zo fantastisch en ze zorgt voor mij ook heel goed, dus daar ben ik ook heel blij om. Echt een wereldvrouw. Ja, Tess is een wereldwijf voor mij, ja, absoluut. absoluut. Ik zou zeggen, zeg nog 1 keer tegen haar dat je van haar houdt. Schat, je weet al lang al dat ik van je hou. Nee, echt.